Rijdt ze spanning aan. Simon. Ja. Vreet snacknight, denk dat net? Het is een gezamenlijk iets. Je moet je allemaal even zitten en dan is het gezellig en dat jij erbij. Dat is een traditie in de bouw. Doe je dat elke vreet? Zeker. Doe net. Vol slag. Ja, maar je kan het wel hebben, of nee? Elke dag patat in mijn hoofd. Ja. Van een keer is het wel lekker, maar... Weet je wat ik doe? Ik maak je van eens even een lekker gezond snackje. Nou, doe wat af. Nou nog. Ik zal de helm opzetten. Jens gaat los. Iemand hebben daar, hè? Die hebben nog geitenvoer. Geitenvoer? Dat is die man daar. Als ik er zoen in zei die, dan heb ik geitenvoer. Dan heb ik nice voor die straks. Friese hotdogs. Tja, ik heb een mooie rere kool. Die doe ik op een broodje. Dat heb ik een beetje toasten. En dan heb ik de Friese hotdog. Wat is dat nou? Een runde society. Gewoon mooi, zoen, eerlijk vlees. Tja, zo'n lekker wasje. Hier lees ik er even doorheen. En dan kom ik met die prachtige piccalilli sausje. Dat is zoen, hè. Dat is gewoon jettek. En dat giet de sauer in. Nou, volgens mij, die man die hebben wat, hè. En dit is lekker. En zoen. Ik heb speciaal voor jou dat... wat van mij? Ja, want hier staat een geitenvoer. Nee, dat wie ja, nou juist het dat maakt mij niks nou, juist het een oorlogsverschil. Ah, jongen, dat maakt me niet uit. Nee, maar dit is rere kool. Bastes vol vitamine C. Oei, bliksem. En wij vinden eigenlijk, wat dat vonden wij maar z'n dat is toch als eerste die heerlijke Friese hotdog hebben. Nou, geweldig. Ik zou zeggen, lekker eten. Maar uitje. Ja, en nou heeft er lekker dat heerlijke vitamine C erbij. Nou, ik zal maar eventjes de baas maken. Ja, lekker. Ja, dat ligt het wel op. Uitje. Lekker jongen, hè? Maar mijn worstje erbij doet het best. Kan er niet op tijd blijven, man?